Die heeft ook nog eens geholpen met Prinsenwagens. Van de Taarbrugge. Ontwerp dan. Zo'n kunstenaar die midden in de maatschappij staat. Margraat. Misschien hoor ze op het eind. Chica. Al die huzarenmutsen. De koolbakken heten die zo. Ja. Die mutsen. Ja, ja. Prachtig. Monique en Huub Vaarts. Van de schutterie van Margrote. En die zien met zat, hè. Die keizerin die heeft nog weer eens een heel apart kleed aan. Dat is toch wel mooi klassiek. Niet zo opzichtig. Europese gasten, hier vergis ik me niet. Volgens mij van de Gelderse Federatie. Of de Brabants. Het ziet er heel Brabants uit. Ja, ja. En ik zie nog blauw erbij. Dus. De goede schutters uit Bocholt. Had er rekening mee met schepen.